Yes? Yes. So what do we say? Van Manen on 3? Of course. 1, 2, 3, Van Manen! Het Hans van Manen Festival organiseren we dit jaar omdat Hans dit jaar 90 wordt. En we vonden dat een mooie gelegenheid, zijn verjaardag vonden we een mooie gelegenheid om zijn werk weer eens even goed voor het voetlicht te brengen. En niet alleen door ons gezelschap uitgevoerd, maar ook door andere gezelschappen. Dus in dit festival laten we zien een beetje de schatkist van werken van Hans van Manen. 19 verschillende balletten van de 150 die hij gecreëerd heeft. Uitgevoerd door 8 verschillende gezelschappen in 4 programma's in 3 weken tijd. Nou, dat is nogal wat allemaal mee te maken. Echt een viering van het werk van een van onze grootste kunstenaars. Ja, om dit festival mee te mogen dansen is zo leuk. Je komt allerlei andere gezelschappen tegen. Je wordt warm onthaald hier in Amsterdam, überhaupt door het Nationale Ballet. Het brengt ook nostalgie met zich mee. Ik ben hier ook als klein meisje vaak geweest, toen ik nog danseres wilde worden überhaupt. Nu ben ik terug als professional. Het is heel bijzonder. We zijn vereerd om dit te mogen doen voor Hans. Vereerd om het podium te mogen delen met zoveel andere dansers. En voor mij persoonlijk nog iets heel bijzonders, want ik sluit mijn danscarrière binnenkort af. Nou, waar mooier om dit nog even mee te pakken. Dus we zijn heel dankbaar voor de uitnodiging en dat we hier vanavond mogen staan. Hans van Manen betekent heel veel voor Introdans. In 1995 dansten we zijn eerste stuk. En zo'n 30 jaar later hebben we ongeveer 30 balletten van Hans op ons repertoire staan. Hans is een fenomeen. Wat hij doet, wat hij kan. En ik bewonder zijn werk. En ik ben ervan overtuigd dat nog vele jaren lang we daarvan gaan genieten. Every choreographer has the power to shape you, right? But Hans has this thing where he says it in such a clear way. And when he says things, they're perfectly timed and they help you on stage. They help you get to where he wants you to be and where you want to be. Because I find in his works, it's very internal. And everything looks slick and clean and like the lines are there, but internally it actually feels quite messy at times. A little bit like, animalistic, which is, I think, a little strange to hear because I think the look of it is very different, but as a dancer internally, it's quite rough. Yeah, in a good way, not in a bad way. Hans van Manen is a prolific voice. He is one of the most important makers that we've had over the past generations. His contribution to dance is enormous. It's laid the groundwork for contemporary ballet. He has been an enormous force throughout the history of the company, from being a dancer to a choreographer to artistic director. I mean, NDT is the heart of Hans is inside of everything that we have done and still do. I think it's really incredible that Hans has such a wide range of artists and dancers that he touches with his work. We come from kind of the more contemporary side of, I guess, the dance world, you could say, but it doesn't only stop there. It kind of spans throughout all of the genres in a way, and all are valid, I think, inside of Hans' world that he's created. Ja, we werken al zo lang samen dat ik heb natuurlijk ongemerkt heel veel van hem geleerd en weet precies wat hij zoekt. En dat komt gewoon door jarenlang analyseren, naast hem zitten kijken wat hij doet, hoe hij het voordoet. Dus ik werk het meeste eigenlijk op de pure vorm van zijn balletten. En dat begint met de passen. En daarna ga je steeds verder naar de musicaliteit, de swing, de blikrichting. En zo kom je tot de essentie van zijn werk en dat is de helderheid die het moet hebben. Hans van Manen en het werk van Hans van Manen betekent eigenlijk wel heel veel voor mij. Het dansen van zijn werk, het is natuurlijk, ik dans hier nu bijna 10 jaar.
En het is, ja, in de jaren ben ik er wel echt in gegroeid. En we hebben natuurlijk zoveel geluk dat wij hier zoveel van zijn repertoire dansen. En dat hier ook heel veel is gemaakt. En ik denk voor een danser, wat ik heel mooi vind, is dat ik mag gewoon floor zijn in zijn balletten. En er zijn weinig choreografen bij wie muziek, kostuum, decor, belichting en de dans zo goed samensmelten. En dat geeft zoiets magisch. En ja, daar ben ik ontzettend blij mee om dat te mogen ervaren. Ik heb ontzettend veel van hem geleerd. Als het gaat over muzikaliteit, anders naar de muziek luisteren. Maar ook kleine nuances, hoe je een hand gebruikt en hoeveel verschillende dingen dat kunnen zeggen. Of hoeveel dingen dat niet kunnen zeggen. Ontzettend veel humor af en toe in de dans leggen. Niet bang zijn om sexy te zijn. En ik denk het belangrijkste toch wel dat ik van hem heb geleerd is hoe te kijken naar je partner. Ja. En hoe dat je een team en een speciaal moment creëert op toneel en dat ook terugkaatst naar het publiek. Het is echt wel iets waar hij echt de meester in is. For Schumann pieces is definitely more on the classical end of the spectrum of his body of work, but his signature is still totally recognizable and all over the piece. I mean, his posture, his iconic arm, hand gestures, the gaze, also the attitude, you know, it's really this bit cheeky quality. Although it's still in this academic style, you really see adults on stage, which is something that I really love and about his work, and you can see through it all. He's one of the first internationally renowned choreographers I ever worked with. And he represents a lot of things for us as dancers. He's a great coach, great choreographer, of course, and just really pleasant to work with. And for me, that's sort of what he represents most, is just the working environment and what he's able to create in the studio. He approaches everything that he does with love. And these people that always stand out and have a marathon of a career, they're doing everything that they can with love, you know, with an understanding of who they're working with and why, the greater purpose of the curtain going up. For me, that's for sure why he's so successful. Six ballets in 1 month, it's quite challenging itself. And it just makes me think about the year I came. It was also Hans van Manen Festival, 75 years celebration. And now we're celebrating the master of 90 years old. And that, of course, gives us energy to celebrate such an amazing person and choreographer. And we missed the stage so much. And now it is exhausting, it is difficult, but it's so rewarding because, yeah, we are back to this magical space. And that's my home. As a dancer, I really love his work because when you're on stage, you really have to sell it 100%. And it's pure dance, and you have to show yourself at your best. And I think it's really amazing as a choreographer that you can find your own signature and your own style. And I think this is something very inspiring that I think a lot of choreographers, young choreographers now, they're trying to get as well. This one, yeah. Around to the front. Is it to the front or to the side? Because we all have different versions there. The best way to describe Hans's work is to say it's like Hans van Manen, because it's something that everybody understands today. Even when you see other choreographers working, you will hear do it more like if it were a Hans van Manen piece, and everybody knows what that means, and yet that could mean so many things. I think that for me, what fascinates me about the work is that it's always about people. It's abstract work, but there's an understanding that the abstraction cannot really take place because the thing moving is a human being. So there's always an incredible tension in the space between the people that are performing. And that, you know, it's almost like you could feel the space. And that's really fascinating to me. And the core of the work is actually just really good taste and his personality that comes through the work. Hij is de basis van de Nederlandse danskunst. Ik vind altijd dat
Als je dit ook ziet, die 4 prachtige programma's. Het is de basis, wat ik net zei, de basis van de Nederlandse danskunst. En je moet het eigenlijk zien als een soort een manuscript voor de dans voor de toekomst. Ik vind dat hij er echt verdient, ook zo'n festival. Dat is echt fantastisch voor hem. Dat is echt voor de danskunst ook heel goed. In the future, everyone's house will be a total entertainment. De muziek van In the Future geeft heel veel energie aan ons als dansers, maar ook aan het publiek. En wij als dansers proberen die energie juist ook uit te voeren in ons dansen. En Hans heeft zelf een hele heldere dansstijl. Hij weet precies wat hij wil met specifieke passen. En daarom is het voor ons juist ook heel leuk en een echte uitdaging om onze eigen identiteit en persoonlijkheid binnen zijn stijl te verwerken. Wat ik voor Hans voel is een mengeling van enorme bewondering, maar enorme vriendschap en genegenheid. Ja, en ook een liefde, want hij is toch wel iemand die heel dierbaar is voor mij en dierbaar is voor alle dansers van ons gezelschap. Hans wordt nu 90 en iedereen kent hem en er is nog geen aanleiding om te denken dat hij er ooit niet meer zal zijn. Dat zal een keer gebeuren. En ik hoop dat er dan iedere 5 jaar een festival komt.